Bevrijding van het dode lichaam. Wie zal mij verlossen uit dit lichaam van de dood? Romeinen 7 vers 24. Vrede zij met jullie, dierbare vrienden van de Heer Jezus Christus. Als kinderen van de Hemelse Vader, als volgelingen van Christus, verlangen we naar de zuiverheid en heiligheid van dit lichaam, maar soms voelen we ons vaak machteloos omdat we nog steeds gebonden zijn aan dit dode lichaam van vlees. Hoewel we een nieuwe schepping in Christus zijn en we weten dat het fysieke lichaam zelf niet slecht is, zal de neiging tot zonde altijd in ons aanwezig zijn. Daarom roepen wij met Paulus: wie zal mij verlossen van dit lichaam van de dood? Romeinen 7 vers 24. Voordat we verder gaan met het getuigenis van Paulus, nodig ik de heer Christian Suharto van Internet Solution, Insel, uit om de lofprijzing van de mooie familie van leeftijd, Kiesje, Batera Love, roept de volgende lof op: liefde is zachtaardig, geduldig, eenvoudig, liefde is genereus, bereid om te lijden, leer ons uw liefdestaal, dat we dicht bij u mogen zijn, mijn Heer, leer ons uw liefdestaal, zodat we dicht bij u zijn. De Romeinse keizers zagen marteling als een legitieme manier om de wet te handhaven. De bekendste marteling die ze uitvoerden was het vastbinden van het lichaam van het moordslachtoffer aan de rug van de moordenaar. Onder doodsbedreiging kon niemand de veroordeelde crimineel vrijlaten. Deze afschuwelijke juridische praktijk doet ons denken aan de woorden van de apostel Paulus, geschreven in Romeinen 7. Paulus lijkt te kunnen voelen dat er een lijk aan hem vastzit en hem vergezelt, waar hij ook heen gaat. Paulus beantwoordde zijn eigen roep in hoofdstuk 8. Hij zei dat we door de vergeving van Christus bevrijd zullen worden van de eeuwige straf, Romeinen 8 vers 1. Dan zullen we, met de kracht van de Heilige Geest die in ons leeft, gesterkt worden om Gods wil te doen, Romeinen 8 vers 9 en in de hemel zal ons sterfelijk lichaam worden bevrijd, Romeinen 8 vers 23. We zullen niet langer hulpeloos gebonden zijn aan het vlees. Prijs God, want Christus heeft de macht van de zonde gebroken. Wij kunnen hem dienen in een nieuw leven. Amen. De inspiratie van vandaag, om de zonde te overwinnen, de oude mens te verlaten en de nieuwe mens te behouden. Bahasa kasih-Mu agar kami dekat padamu ya Tuhanku. Ajarilah kami bahasa kasih-Mu agar kami dekat padamu.